Wanneer je een cloud-abonnement hebt, dan kun je die software in elke taal die beschikbaar is installeren. Standaard wordt altijd de taal gebruikt van je systeem. Wanneer je dus met een Nederlandse talige versie van de Mac of Windows werkt, wordt ook de Nederlandse versie geïnstalleerd. Echter wil je toch met bijvoorbeeld een Engelse versie werken, dan is dat geen enkel probleem. Pak dat als volgt aan. Je gaat naar je Creative Cloud. Je gaat hier naar rechts boven en je kiest de Creative Cloud voorkeuren. Daar zie je staan apps. Klik eventueel eerst op Creative Cloud hier en dan op apps. En daar zie je de taal van de app. Je klikt op het driehoekje en je maakt je keuze voor bijvoorbeeld Engels. En vervolgens ga je naar de Creative Cloud terug. Je verlaat dus de voorkeuren. En je ziet dat hier beneden Photoshop op installeren is komen te staan. En dat was net gewoon nog op openen. Hij ziet dus dat er nu een Engelse versie gevraagd wordt. Klik ik nu op installeren, dan wordt in Photoshop de Engelse versie erbij gezet. Let op, je hebt dus zowel de Nederlandse als de Engelse versie. Ik start nu Photoshop op om te laten zien hoe je die switch dan kan maken tussen Engels en Nederlands. Is dus de installatie afgerond, dan ga ik naar Photoshop. In Photoshop kies ik de voorkeuren. Let op, dat vind je in Windows in het bewerken menu. En hier op de Mac in het Photoshop menu. En daar kies je interface. En als het goed is, staat nu bij de interface taal de mogelijkheid om naar Engels te switchen. Ik klik OK. Je moet Photoshop wel opnieuw opstarten. Dus ik stop Photoshop. Photoshop is nu opnieuw opgestart en nu zie je dat al mijn onderdelen in het Engels worden weergegeven. En zo kan ik dus switchen tussen de Engelse versie van Photoshop en de Nederlandse versie van Photoshop. Let op, bij de andere programma's kan het nodig zijn, en ook bij Windows kan het een issue zijn, dat je ook de systeemtaal moet omzetten naar Engels, wil je dus de Engelse versie kunnen gebruiken. In dit geval werk ik met een Mac en is dat dus zoals je ziet niet noodzakelijk.